pumped up kicks, you better run faster than my bullet. I know a story about a boy I used to know. It's kind of funny, you never guess, as he smokes a cigarette. I wish that I could have shown this kid the road, follow the lights, instead of doing this alone. He was singing, all the other kids with the pumped up kicks, you better run, outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, faster than my bullet. Faster than my bullet. I saw his face from behind the door, a look so pure I could have sworn. It's not so funny, it's just a mess, another cowboy in distress. I wish that I could have shown this kid the road, follow the lights, instead of doing this alone. He was singing, all the other kids with the pumped up kicks, you better run, outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, faster than my bullet. Faster than my bullet. This will be an everlasting love. This will be the one I've waited for. This will be the first time anyone has loved me. I'm so glad he found me in time, and I'm so glad that he rectified my mind. This will be an everlasting love for me. Loving you is so kind of wonderful, because you show me just how much you care. You've given me the thrill of a lifetime and made me believe you've got no thrills to spare. Oh, this will be an everlasting love. Oh, yes, it will now. You brought a lot of sunshine into my life. You filled me with happiness I never knew. You gave me more joy than I ever dreamed of, and no one can take the place of you. This will be. We hebben het in de tussentijd wat Luc toe zal aan de barbecues aan het gooien. Zelfs nu die frikadellen erop gooien. Ja, zeker. Heerlijk, man. Zeker. Zeer zoete diepvries. Gewoon nog een erop gooien. Oeh, wacht, hebben we al niet te lang laten staan hier. Ah. Natuurlijk wel zo, het beeld hier gedaan. Ja, Luc, drink ook genoeg, hè, want
is waar, man. Ik was even bij de tap geweest. Ja, ik wou even die tap en kijken of we er nog waren. Maar we hebben een heerlijk koud getap flesje. Wat heb je? Brandbeer, we hebben brandbeer. We hebben een vetje van Vos, drankhandel. Lekker. Goed te doen. Ja, er is niks mis met eigenlijk weer eens een echte tap. Hè. Dat is lang geleden. Ja, het telt me goed zolang de maatregelen zijn. Hè. Ja. Dus bizar. Maar de zussen, waarschijnlijk hebben we hier nog niet met een hoop kabels en camera's gezeten als het net was geweest. Nee, dan even waarschijnlijk nu in de kroeg gehangen. Waarschijnlijk hebben we gewoon gedraaid vandaag, Ja, denk ik. die kant zit er dik in. Zeker nu, Koningsweekend, dat was een van de drukste van het jaar. Maar Ja. we gingen het niet over negatieve dingen Nee. over vandaag. Als je het kijken ver van hier doet, een fantastisch uitzicht. Bij Ninja en Mark in de tuin. Ik kan vandaag misschien eens even de microfoon hun kant op ook een beetje gaan bonjouren. Dan even een paar pittige vragen stellen. Ja, precies, want ze moeten er niet te makkelijk vanavond komen. Nee, stel die eens even voor. Is Ninja nog wel? Die ging foto's maken. Ja, geloof wat ik, misschien hè? wel leuk is om ook wel te vertellen. Als jullie nu ideeën hebben over de volgende locatie. Ja. Als ze nu denken van, ik heb in de tuin of ik ben let's gaan wandelen en daar zag ik het zo als je goed. Misschien is dat leuk om daar een uitzending te maken. Veer staan overal voor open. Ja, dat is en maar. Dan moet internet zijn. Er moet binnen 100 meter internet zitten. Ja. We hebben 100 meter internetkabel besteld bij wouterselectro.nl. Tot je het weet. Ja. Mocht je nog kabels nodig hebben, bel dan. Bel dan. Het weekend niet, want dat pakken we niet op. Ik kan je misschien even vertellen wie er de kabel gemaakt heeft. Nou ja, Rick, daar zag vanmorgen goed toen ik hem de kabel ging ophalen wie een verdwaalde wolf. Oh. Hij was op de straat dat genoemd met op de Dassenburg hier 100 meter kabel uitgerold met de rolmeter er even gaan staan. En volgens mij gaat er een rolmeter van 5 meter, dus stel hoe wie dikker dat heeft moeten doen. Ja. Maar we hebben nu 100 meter kabel. Dus als er een internetaansluiting is binnen 100 meter, dan Willen we er zijn. komen we weer. Stroom is dan niet zo'n probleem. Aggregaten en zo, dat kunnen we allemaal wel regelen. Maar het gaat even om een internet. Hè. Ja, want anders kunnen we er nu toe niet met genieten. Met genieten. Dus houseparty, daar blijft het toch maar rustig. Het schijnt toch een drempel te zijn om de camera aan te gooien. Jullie zien elkaar, jullie laten zichzelf toch niet gaan zien. Nou ja, dus wat dat betreft, we hebben zelf ook goed zich gewoon een beetje over de tafel. We hebben maar even gaat gepast. Jammer dat we hem even niet in de stream kunnen gooien, maar dat lost er vast en zeker wel op voor volgende week. Buff, Christo al honger? Ja, tussen Het soepen door. de pintjes door werd een honger lekker opgewekt. Ja, en als er dan af en toe de wijn met dat geur langs komt, dan is het toch wel... dat is echt fantastisch. Ik Heerlijk, denk dat ik man. me ook in de bas gewoon bestellen voor toe. Ja, dat gewoon is een dummypakket. Ja. Dat was inderdaad zeker nog niet 3D-printer gaan en Basu printen. Komt dat allemaal goed. Een slokje drinken tussendoor. Ja, want... Wat heb je nog? Nou, als je ideeën hebt wat je nog wilt horen of wilt zien, het kent allemaal. Wilt je nu karaoke gaan zingen, meld het los. Wilt je gewoon Sjoelde Boelen tegen een van ons op afstand. Stuur het in via telefoonnummer 06 8281 6197. Bellen mag natuurlijk ook, dan kunnen we ook een gezellig gesprek met u gaan gewoon. Ja. Wie het Gerrit Vink. Ja. Want daar zijn we natuurlijk benieuwd naar. Hebben ze nu de pagina nog niet geliked of wat dan ook? Doen dat ook even, zodat veel jullie dat kunnen zien. Mocht je het nu allemaal te lastig vinden op Facebook met reconnecten als de stream eruit valt. Op urkegrillen.nl, daar heb je ook de livestream lopen. Daar kent je ook gewoon live kijken. Dus dan hoef je niet per se op de Facebook app of op YouTube te zetten. Urkegrillen.nl zit voor ook live voor de uitzending. Yes. Instagram, daar doen we nog van alles tussendoor erop gooien. Onze webninja, de Koen, daar zit tussen die van allerlei foto's weer aan het verzamelen. Kijk hem eens even aan. Koen, heb je nog wat foto's gevonden? Ja, hij heeft nog wel wat foto's gevonden. Ik dacht, zullen we eens gaan kijken? Met een lekker muziekje? Ja, precies. Voor gewoon nog even het foto's in beeld. Oh, dat ziet er gezellig goed, ja. We gaan eens even kijken. Let's fly way up to the clouds, away from the maddening crowds,
We can sing in the glow of a star that I know of, where lovers enjoy peace of mind. Let us leave the confusion and all this illusion behind. Just like birds of a feather, a rainbow together we'll find. Volare, oh, e cantare, oh. No wonder my happy heart sings. Your love has given me wings. Penso che io sogno così non ritorni mai più. Mi dipinge con le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso tenido dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, oh, oh, e cantare, oh, nel blu dipinto di blu. E che dici di stare lassù? E volavo, venice punalte del sole con coro più su. Mentre molto pian piano sparivo lontano laggiù. Una musica dolce suonare soltanto per me. Volare, oh, oh, e cantare, oh, oh. No wonder my happy heart sings. Your love has given me wings. Nel blu dipinto di blu. Venite di stare lassù. Nel blu dipinto di blu. In de tussentijd wou ik natuurlijk ook nog even de groeten doen aan de mensen. We zijn hier volop aan het appen. Erik Kerkhoffs en Chantal, even de groetjes. Die waren gisteren, hij die ook wel heerlijk vlees gehad. Van bij Dave zag ik voorbij komen. Café Napoleon. Mocht er nu inzappen en denken, ik ga me echt niet meer de barbecue nu aangooien. Daar ben ik nu gewoon te laat voor, maar ik wil wel gezellig gewoon gaan borrelen. Snel een flesje bier in de ijskast, bel ze Dave even voor een paar hamburgertjes. En dan neemt ze die met heivisch en dan heeft ze toes toch nog een beetje het barbecue gevoel. Want dat is natuurlijk uiteindelijk wat we allemaal voor doen hebben. Ik ga even kijken, volgens mij gaat Remco ook de microfoon die Bas in de buurt. Bas gaat nog even vertellen. Dan gaan we eens even overschakelen live naar Bas voor het volgende stukje. Ja, er zijn nog niet veel ingrediënten wat je nog niet gebruikt hebt. Onder de aluminiumfolie. En natuurlijk de baksteen. Denk je aluminiumfolie, baksteen, wat moet er allemaal met? Ja, voor dadelijk voor bij de kip. Voor dat nodig. Dus je kent nu langzaam al of dat baksteen, ja je kent hem ook heel goed zuiver maken. De baksteen, dan hoef je hem niet met aluminiumfolie in te smeren. Maar we gaan dat straks bij de kip gewoon voor dat gebruiken. Dus pak hem goed in. Lik hem even weg. Over 10 minuten. Gewoon verweer met mooiballs. We kregen net al vragen, wanneer moet ik die insmeren? Die gewoon voor dan insmeren met de barbecue saus. Ik heb al genoeg foto's gezien die wat het zelf gemaakt hebben. Of gewoon kan en klaren, maakt allemaal niet uit. Dan gaan we die zo insmeren, dan moeten die nog even op de barbecue. En dan kan van langzaam je die gaan eten. En in de tussentijd denk er al aan om de kip nog eens om te draaien. En ook natuurlijk de ananas. Daar heb je ook nog in de keuling staan. Rammel even met dat bak. Of draai er nog even, reur er nog even in. Dat er in ieder geval aan alle kanten goed gemarineerd is. Dus pak de baksteen en vul ze erop. Ik heb er 2, die pak ik zo in. En dan komt we dadelijk terug over weer met de mooie bals.
Hoor ik krekels? Corrie aan de krekels? Wat is dit? Club Tropicana. Het is hier ook echt juist Club Tropicana. Club Tropicana is er niks bij eigenlijk. Hè. Het is, Dit is een dierentuin. ja, ik zit eigenlijk alleen maar 2 honden. Ik ga gewoon lopen niet. Ze zijn rustig aan Ninja. Ze worden ook rustig volgens mij van alles wat verdoen is zo. Ja, lekker! 06 828 161 97. Als je nog een kniet wil. Ik heb begrepen dat je Remco tot een vraag wil binnengekomen. Wat is de vraag? De vraag is, passen de meatballs, dus de monkballs, in een vegetarisch dieet? Zeker passen die in een vegetarisch dieet. En ik zal ook uitleggen waarom. Uiteindelijk draait het bij de monkballs allemaal om het stukje hout in het midden. Ja, Dat is weer allemaal die slaafretters. De kern is hout, dus wat wilt je nu nog meer? Het kent gewoon. Ja, hield zich ook lang, hè? Het hield zich ook lang. Ik zou zeggen, begin als eerste op het stukje te knolen in het midden. Ja. Als ze dan... En zijn smaak dan al goed is, gaat de rest alleen maar beter worden. Kan het alleen maar beter worden van de hout. Dus dat lijkt me eigenlijk niet zo'n probleem. Heb je er andere ideeën bij, dan kent dat ook. Ik zei wel in de tussentijd, vult me geen op hier. Oeh. Het is toch, het is allemaal prachtig groen hier. En het Ja. is allemaal schitterend. Dan vraag ik me toch af, Ninja. Koen, kun je even een microfoon aan Ninja geven? Ja. Ja, wacht, daar hebben we hier liggen. Even goed, lekker technisch goed voorbereid. Dan hebben we maar even met de achter. Kent je al om te beuren een beetje afgeven. Even een beetje om de beurt, lekker kallen. Heerlijk. Dat is fantastisch. Dat kent hij gewoon allemaal in deze uitzending. hè. Dat kennen Ninja, we we live in de uitzending, niet op beeld. Nee, dat vind ik prima. Maar we gaan dich wel een paar vragen stellen. Zeker. En Remco, hoe heeft hij straks al even gezien, in een dierentuin is hij geweest.
Heb je dan ook echt speciaal het hoes gekocht omdat hij in de dierentuin is geweest? Nee, maar als ik het van tevoren al geweten had, gewoon meer geboeien, denk ik. Echt een merenboy. Ja. Moest er niet op de dingen zeker. Het is toch al gedaan. Ja, hè, hoe dus, is het gebeurd? Ja, dat is waar. Maar Ja. allemaal is maar goed. Maar toch allemaal niet is meer maar goed. Maar jij ook begrepen dat je intenties hebt om toch wel langzaam een dierentuin op te starten hier hebben? Dat klopt. Er moeten nog meer dieren bij hier. Ja. Dat is eigenlijk alleen maar goed, ja. Hey, en je woont hier nu? 2 jaar. Oh. En volle bak, het lijkt me niet dat ze zo goed cups dat ze zegt van het is af, zeg maar. Nee, maar ik moet zeggen, binnen zijn we weer klaar. We hebben wel alles gedaan. En hoe boeten om? En voor is het echt met de tweeën of is het toch alleen Mark? Mark. Wat een strikvraag. Mark, als ik Mark even een microfoon mag. Ja, We zaten van de wijk, welkom Mark. We zaten hier van de wijk, zaten we al eventjes hier. Welkom in eigen huis. Welkom in eigen huis. En in de uitzending, dat bedoel je Ja, natuurlijk. Met, dus, maar Mark heeft in ieder geval, ik ga even op zijn Nederlands, 2 rechterhanden had hij begrepen. hè? ja, dat moet je wel hebben. Zijn er ook dingen die je niet kan, Mark? Weinig. Weinig. Je legt de lat wel heel hoog voor jezelf. hè. Moet je af en toe ook zeggen. Dus ik voel hier een uitdaging inderdaad komen dat voor over 3 weken als Bas een uurtje even niet kan, dat je ons met grillen kan ondersteunen. Ja, vast en zeker. Opbouwen altijd, hè. Ah, kijk, dat zijn in ieder geval al goede berichten. Remco. Ja, ik ben hier nu al dikker geweest. Als we gingen fietsen, dan kwam hier af en toe even lekker vanuit de feestzolder, hoe ook tevens de BKVM-bank staat, die ze de eerste editie hebben gekocht. Hè. Ze hebben gebouwd op de veiling. Ja, klopt. Piet heeft mij toen nog opgeboeien. Ja? Ja. Ja, tuurlijk dat was wel gemaakt. slim. Dat wist dat die bank jou al geld ging Ja, opleveren. precies. Maar best wel blij met die bank. Ik ben super blij met de Zet bank. ze Ik er red ook hier dik niet op? onderweg. Wat is? Zet ze er ook vaak op? Of, Nee, nooit. Dat dacht ik al. Die zal wat doorgezakt zijn naar ons. Die ja. Ja. Die bank. Kijk, hier boeten, hier ruiken doe heerlijk met dat barbecue, maar ik vind het toch gans applaus van hier Mark, dat ze zo'n stinkende bank gewoon toch cups. Want daar zijn nog dingen op gebeurd. En dan bedoel ik niet Goeie in de vieze vorm, maar Nee, ik vind het goede doel alles aan. dat is mooi om te horen. Zeker. Hey, wie vind je tot voor tot nu toe doen? Ja, super. Ik ben wel heel benieuwd wie het ook gaat smaken. Maar ja, dat wordt Dan begin ik langzaam ook benieuwd. Dat is natuurlijk. een beetje de grote vraag van deze show. Hè. Wie gaat er nu eigenlijk smaken? Terwijl je net op Instagram al gaat foto's binnengekregen hoe jullie zat te eten. Ja. Ik denk dat die een gasbarbecue hebben, want die hebben het iets te warm gemaakt. Ja, hoop, dat hè. ging er best heel snel hè. Goedemorgen. Ik denk dat die bij het crematorium in de buurt wonen. Ja. In en uit hebben Die hebben ook het spek van de rubben afgehaald. even gaas op het tank gegeven, gaas op dat zuur. Dus inderdaad het hele houseparty verhaal. We hebben één rechtstreekse verbinding met Luiten BV. Ja. Dus ik denk dat dat ook misschien wel een serieuze optie is voor volgende week. Zeker. Daar bet je al alvast, hè jongens. Van kom eraan. Maak je klaar ervoor, want het wordt gaat. Nee, dat is zeker lekker, Als je die... Oh, ja, ik word even afgeleid. Ik denk dadelijk bitter vol in de... Ik heel speciaal... Die lopen 2 hondjes rond, die zijn echt fantastisch. Eén is nog in de pub, dat is misschien voor de Lutoes, dat ze dat metkrijgen. En ik heb denk nummer speciaal een oranje stroomkabel met. Dan ziet dat er niet in moet bieten, maar dat werkt averechts gelukkig. Ja, niet, ja, dat is een beetje wie een rode lap voor een stier. Ja, de kabel heeft er geen. De kabel heb Want ik zie die in de witte kabel liggen, in de gele en de oranje. Zwarte. Maar alleen de oranje. Of we krijgen instructies We kregen instructies van Bas. van Bas dat je langzamerhand de balkjes van de barbecue kunt gaan afhalen. De balletjes van de barbecue. Ik zie alleen die torso nu even in beeld. Dus Remco, ik kan ik even uitzetten. En bedankt tot zover. Hè. Dan wacht ik eerst tot ze de mond vol heeft met een slok bier en dan ga ik dan op een dropen. Smerig is dat natuurlijk. Ja. Tussentijd is Remco even met de camera. Oh, kijk, de camera staat al vol erop. Dat ziet toch gewoon fantastisch uit. Dat is echt heerlijk. Ja, nee, dat is zeker niet klaar, maar... Oh, wacht. De hond en Fred ze allemaal op te wat dat ding wat in beeld zit. Oh, wacht. Dan zullen we hem ook weer even aanzetten en de tussentijd kunnen we gewoon even doorvertellen.
Boah, als die gans kool bijkomt dan... Wacht, eens kijken of ik ook dat knap... Ja, dadelijk heb ik de schoen kapot van de microfoon. Dan beginnen de mensen niet zo lekker te ruiken hier. Maar dat baksteen, dat vind ik toch wel spannend, moet ik zeggen, Bas. Komt dadelijk even, Bas. Heel even de belkjes. Je snapt natuurlijk, als het, ik kan het me niet voorstellen. Maar als het niet smaakt, dan weet ze natuurlijk waar de baksteen belandt vanavond. Zeker. Door de vuurvenster, hè? Heel goed. Nee, maar daar hebben we volste vertrouwen in. Het ziet heel goed. Het is fantastisch. We gaan nog wat muziek draaien in de tussentijd. Wou je er gisteren nog even vertellen over die... En de tussentijd is de muziek gewoon voor die belkjes, die gewoon voor dus even gans rondom insmeren. Met de barbecue saus. Ja, jullie wat hem zelf... die wat hem zelf gemaakt hebben, smeer hem lekker in en dan ligt daarna gewoon die belkjes weer nog even 20, 24 minuutjes terug op de barbecue. En dan zijn ze goed om te eten. Dan kunnen we langzaam die belkjes in het vuurgerecht, daar kunnen we dan aan beginnen. En daarna kunnen we de kip, door dat baksteen hoeft dat natuurlijk ook maar even op de barbecue. Dus daarna kunnen we langzaam, gaat het wat sneller achterin. 7 uur. Het zal wel niet halen, maar ja, je zit toch allemaal in de tuin goed weer. Je gaat te drinken erbij, je gaat te eten. Dus houd gewoon de livestream aan en dan kunnen we dadelijk weer gaan. Als je merkt van die beltjes in en leg ze dan terug op de barbecue. Nou, dus, je hebt het allemaal gehoord. We gaan flink rubben met het ding. Ik laat hem even in beeld staan, zodat je er even goed kunt zien hoe onze grillmaster dat allemaal voor elkaar krijgt hier. En dan draait Remco vast en zeker nog een lekker muziekje. 17 miljoen mensen. Die heb je niet in de livestream zitten vandaag. 17 miljoen, dat is een ding wat zeker is. Net niet, het komt er just niet aan. Dan zou YouTube ontploffen dan, denk ik. You know, you make me feel so good inside. I've always wanted a girl just like you. Such a pure, deep, pretty young thing. Where did you come from, baby? And ooh, won't you take me back right away? Won't you, baby? Tender road, you
weer even door naar onze social web ninja Koen Harbers. Daar ga je dus even gaat Facebook en YouTube berichten die allemaal voorbij stomen voorlezen. Zodat je weet wat van de kwatsch tot veer allemaal naar moeten kijken. Nou, even kijken. Nou, er zijn mensen die zich zorgen maken over Remco. Omdat hij vol in de zon zit. Of hij wel voldoende zonnebrand op heeft gesmeerd. Nou ja, zoals jullie zien, Remco kan wel wat kleur gebruiken. Hij is een beetje nog wit. Hij heeft voor de zekerheid al een patchje opgezet, zodat zijn kale kop niet verbrandt. Dus alle voorzorgsmaatregelen zijn al getroffen. En dan zien we nog een reactie van Patricia Kremers over wellicht een volgende locatie. Bij de Opasterie, zegt ze. Dat is een kruidentuin. Dan heb je meteen het probleem met de verse rozemarijn opgelost. Helaas, Patricia, het is een horecazaak, dus we mogen daar niet aanwezig zijn tot 1 september. Maar leuk bedacht, leuk bedacht. Ik zie dat bij Ramon met Lemmens de mooiballs al op zijn en dat ze heerlijk waren. Zo, ja, dat is ook de foto die wij op Instagram hebben gezien, die al een beetje iets te hard zijn gegaan. Dus, en voor de rest kijkt iedereen lekker mee, geeft aan of iets goed is of iets niet goed is. En ja, top, zou ik zeggen.
doet er heerlijk goed, Bas. Het is echt, het ruikt ook goed. Misschien moet we even erbij vertellen, tot in de tussentijd verkieken van hier, kijk voor op een wijkenoot, zoals we al een paar keer verteld hebben. De lubbe wandelpaard langs. Ik zit de hele tijd glu stilstaan, zo van, ja, wat is er aan de hand? Moet voor ons even gaan kijken, is dat gaat te krijgen. En dan kan je wel zeggen, helaas. Wacht even, ik zal even het beeld erbij Allemaal pakken. op. Helaas. Het is voor de mensen Geef de achtervoor. oren ernaast door. Ja. Weer ruiken de morgen taak en proeven, dus toch vooral ook met toes. En heb ze hem deze week gemist, dan volgende week nieuwe ronde, nieuwe kansen. Het blijft natuurlijk behelpen met dat YouTube, hè. Dus Facebook vooral. Het is de hele tijd op knopjes duwen om online te kunnen blijven. Ja. Dus Dat wil ik natuurlijk zoveel mogelijk laten zien. Hè. kijk, dat hebben we natuurlijk wel. En voor delen, foto's, voor hun van het delen. Ja. Wie is het met de lui op de Houseparty app? Er zijn er nog een aantal lui aanwezig. Ik zie dat... Nog stevig rook weer. ja. Ik zie dat je er niet wel in beeld zit. Misschien hebben ze de muziek ook nog van afgezet, hebben ze eigen muziek opgezet. Ik zie dat bij Laagse op televisie boeten. Het boeten op televisie. Ja, dus kijk daar, ik heb wel een handje er nog in. Heerlijk jongens. Hoe hebben ze dat saxofoonspeler eigenlijk gelaten, denk ik, als hij te horen? Dat is ook op 1,5 meter afstand een eigen locatie. Ah, daar zit een kaarten. Ja. En als je nu denkt, waarom ze de hele tijd er tussendoor zwammen? Ja, dat is gewoon op Facebook voor de gek te houden. Dus Mark,
Zuckerberg. Jammer dan. Ik denk niet dat er wakker van ligt. Nee, dat denk ik ook niet. Nee. Ha, hallo. Jongens, we zitten hier gewoon nog even eerlijk. We pakken de laatste zunke pakken we nog even met. Ja, het is zwaar hoor, denk ik. Zwaar genoeg. Ja, ik denk dat Bas nog even doorgerild wordt. Moet misschien ook even een beetje draaien, dat ze evenredig zus met vlees gewoon doorgebraaien wordt. Ja, dat is een dik wat zeker is. Oh, heb je het scherm afgesloten? Ah, dat is goed. Het ziet er nu uit, Remco. Ik zie niet even nu op de houseparty dat die Jeroen inderdaad ook de beltjes niet verder zijn. Jeroen, zijn de beltjes verder? Doe even een duimpje omhoog. Oh, je hebt nog 10 minuten nodig hier door van Bas. Ja. Het is jammer dat er eigenlijk nog geen Jeur-TV bestaat. Hè. Ja. Want dan heeft ik wel 1000 kijkers, dat ken ik dan niet. Nee, goeie god. Maar Bas, ik begreep dat je heel goeie vriend bent met alle buren. Schat ik zo. Doe eens. Ja. Ja. Vooral in de zomer is er goed bevriend met alle buren. I used to think maybe you love me. Now, baby, I'm sure. And I just can't wait till the day when you knock on my door. Now, every time I go
zijn weer opnieuw gestart met Facebook met de stream. Hallo, goed even goed. Over 4 minuutjes gewoon veren in verleiden. Ik weet niet wie het hier toe zit. Maar in ieder geval over 4 minuten dan gaan we hier attacken doen. Dus in de tussentijd hoort je ook een pittoreske vrachtwagen op de achtergrond. Daar kun je ons het materiaal van volgende week alvast brengen. Als we dadelijk de beltjes er vanaf gepakt hebben, dan kent je langzaam, of als je een gasbarbecue hebt, zoals je denkt van oké, ik draai het gas gaat omhoog. Heb ze een kolenbarbecue, gooi je een extra kolen erop, want dan heb je de kip, gaat meer temperatuur nodig. Dus dan kent ze dan een tussentijd doen en als je dan die beltjes op hebt, dan kennen we dan langzaam weer gewoon aan het hoofdgerecht. Dus tot zwaar. Dat waren wederom hartstikke duidelijke instructies, Bas. Nou, in de tussentijd komt op de chat ook nog, kunnen we nog van alles binnen die. Dus het gaat over Bas en ballen. Dat was natuurlijk wel te verwachten vandaag. Maar maak ze dan ook dat geluid moink, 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 maak ze dan ook te bieden aan, Bas? Dat is natuurlijk het volgende vraag. Maar dat bewaar voor even, want dat heb je een microfoon te bieden, dus die stel vandaag nog een keer die vraag. Zoals je ziet, foto's genoeg die binnenkomen. Blijf vooral ook die foto's sturen dan. Dat mag op de WhatsApp. Dat kent een van ons. Of nog een speciale Urke Grillen nummer 06828 16197. Dat kent je ook door de werk, kent je ook op dat nummer bellen voor ideeën en andere snuisterijen. WhatsApp, dat kent er ook allemaal op. Ik ga nog eens even kijken of ik wat heb voor hier Bas op die grill liggen. Dan gooit er een deksel weer erop. Maar vandaag even gaan in de camera draaien. Oh nee, we draaien dadelijk in de camera, ik kan je er even met kijken. Ja, ligt aan mij hier zelfs. Ja, heb ik al. Ja. We gaan nog even een foto maken nu in de tussentijd. Het gerecht dat is fertig. Remco de steekt die neven mij, dat zit je zus niet. Het allemaal met die 1,5 meter te maken. Mogen DJ nu niks meer horen? Remco, kent ze in ieder geval nog fotograaf horen, dat is een ding wat zeker is. Want die hebben we al in deze tijd allemaal zat op werk, heb ik vandaag begrepen. Vrij verschillende fotografen gebeld om het leuke foto's voor ons te maken. Maar allemaal waren ze bezat. Dus ik zie dat de fotografen in deze tijd nog volop doorkennen.
In de tussentijd zet de microfoon weer even aan. Dus, Ja, heerlijk. laat eens even met genieten van wat ze op de barbecue hebben. Ze liggen nog. Wat heb ze? Oh, wacht. Daar komt de technische Deenske aan gesprint. Kijk. Alles met 1,5 meter. Hè. Ongelooflijk hier. Alles 1,5 meter. Ik heb inderdaad de microfoon gewezen. Wacht. Ja, nu ben ze eraan. Ja, Is er aan. de mars. Tussentijd zijn ze weer klaar. Ik weet niet of we al beeld hebben. Zien hoe, daar zijn ze. Daar liggen de moinkballs. Die daar binnen een uur en een kwartier, een uur en 20 minuten opgelegen hebben. In die rek. Dus sappig van binnen. Heb je alleen geproefd, Buff, of nog niet? Ja, dan pak ik een. Remco, dik hoog. Dit. Ze zijn Remco wel gaat foto's gemaakt. Pakken. Oh, Dus natuurlijk, daar gaan we. En de houten stekje moest, als ze vegetariërs best als ja zijn, hij heeft die strak gezegd. ja, Dus dan ik- pak ik ze be- dat. Dus ik begin dan niet, dat begreep ze. Maar Buff, weet je eigenlijk hoe het woord moinkbal vandaan komt? Nou, ik heb het dus al eens even proberen te rooien. Mhm. Ik dacht dus dat geluid maakt dus. Maar dat is het dus niet, begreep ik. Nee, in principe is het een combinatie van runder gehakt en bacon, hè. Dus mo en oink, daar is het... Ja, oinkvlees, dat snap ik nog wel. Maar een moe, dat is inderdaad wel Engels. Ja, dat, daar is het voor gekomen. Het is weer indirect gegaard en Mhm. een stukje bacon eromheen. En dan de barbecue saus wat ik gemaakt heb. Het is echt fantastisch. Het is eigenlijk op de tong is. Mhm. En dan niet met de rand, maar met de eten. We gaan er niet ganz verhaal over vertellen. Er zijn er nu die zijn tussen misschien op hebben. Ik zie een bek, zijn ze tegelijkertijd met ons aan het eten. Laat het smaken, jongens. Wat het smaak inderdaad. En Ik heb kans gehoord. Als je verzoekpleitjes hebt, hè, 06-828-161-007. Laat maar komen, we gaan even lekker schmikkelen hier in de tussentijd. I saw the sun in his eyes. My baby kissed me goodbye. He smelled of roses, I cried. Oh, my baby kissed me goodbye. You know I loved him, he left me. I loved him when he left me. Man, he was pretty. He smiled at boy, so when we drove away from my city, was waving from his Chevy. Will I ever forget it? Now it's buried in my fantasy. And I don't wanna know where we two could have gone. Now it's buried in my fantasy. Fantasy.
En dan zei de man vroeger altijd, de moest vooral niet met de mond vol kallen. Maar je moet gewoon Ken je gezegd dat zijn. Bas, het is echt fantastisch. Het smaakt goed. Bas is ook te huur. Dat weet er nog niet. Maar bij deze Maar bij deze mededelen weer dat. nog eens even vertellen. Ik kan ook echt niet wachten inderdaad Op de kip. op de kip en de ananas die straks komen. Want ananas is altijd een goed idee, ananas. Een ananas. Ja, ananas. We kregen even in de tussentijd de grill weer in beeld. Dit is zo'n ding tot het nu misscheidt. Het is belangrijk dat je even oplet. Dus voor de mensen die dus met een kijk op YouTube en Facebook. We gaan nu van direct naar indirect grillen, heb ik van Bas begrepen. Andersom. Van indirect naar direct grillen gaan we doen. En nu zou ik tot ik het grote leek ben hier. Als het op Gewoon bij de kip, gewoon verwarren. moment, wacht een beetje snel, ik denk ik wacht niet. Ja, nu kan ik het horen. Gewoon sowieso dadelijk ook bij de kip. Het heb je ook bij de mooibals gekend, dat we zo een beetje gaan roken. Dus ik heb ook het rookbluksjes bij me. Dit is eigenlijk zo'n stukjes hout. Die komen uit Zwitserzeet. Er zit nog een beetje kleur van binnen. Dat is een oude wienvaart, is dat geweest. Daar hebben ze stukjes hout van gemaakt. Dus die ligt voor tussen de kolen in. Dat gaat lekker roken. En dat trekt dadelijk ook lekker in het vlees. Dus mocht ze die hebben, kan ze er gebruik van maken. Kun met een hond. Ik denk als er aan de barbecue keurt, dan zal er maar één keer doen. Ik weet niet of het hetzelfde is wie King heeft, maar... Dus die ligt voor erop. En dan gewoon voor zo meteen even nog een beetje tot de temperatuur gaat omhoog gaat. Gewoon voor dadelijk de kip erop liggen. Dus laat ik de mooibals eens maken als je er nog niet op hebt. En dan kom ik zo terug met, voor de kip. Dat is hout, dat heb ik eens besteld. Maar ik heb ook denken van, je ziet ook het zwarte decor van, is van Hennekes hout, dat gaat geleverd. Ik heb ook denken van Gabi een stukje eikenhout gekregen. En dat, met een eikenhout kan ze ook tegen de kool op liggen. Dat smult langzaam. En dan kan ze ook zo een geur in het vlees creëren. Heerlijk. Ook dan zou ze weer de geur tv erbij moeten hebben. Dat, ja. Tot wie wil man kent die grillen, Bas? Hij begint te lachen. De vraag wat ik hem stelde is tot wieveel man tot Bas kunt grillen. Nou, we gaan het vast en zeker een keer metmaken. De kampioenschappen in Ulenstraat, wie van jullie lippen dat toen rond? 200. Oh, een kleine 200 man, dus de lat ligt hoog. We gaan het muziek loesteren. We don't need no room, just the ocean's roll, and the wind will do. So let's get out of here. Let us En in de tussentijd kent je zien wie Bas het Vurke opstook. Het is niet Bas Urke, maar Bas Vurke soeren vandaag. sing till the sun comes up, till the sun comes up. Waters feeling warm, so let us swim till the sun comes up, till the sun comes up, till the sun. We can feel it burn, burning in our hearts. Something fierce and strong, begging us to run. De mooie bals die waren zo lekker dat ik natuurlijk weer vlekken op mijn fantastische hummen heb. De hoofdprijs van vandaag wat je kunt winnen is hier dit blauw met roze hummen. Wilt je het echt hebben? Even een appje naar 06828161997. Another fire, let us sing till the sun comes up, till the sun comes up.
comes up. There's no stopping us till the sun comes up, till the sun comes up. We'll remember who we are when the sun comes up, when the sun comes up, when the sun comes up. Here she comes, here she comes. Here she comes, oh here she comes. Here she comes, oh here she comes. Here she comes. Light another fire, let us sing till the sun comes up, till the sun comes up. Water's feeling warm, so let us swim till the sun comes up. De appjes die schuimen echt binnen voor dit blauwe hummer met die roze bloempjes op. Een hele hanger. Nou jongens, de keuze is reuze. Sun comes up. We'll remember who we are when the sun comes up, when the sun comes up, when the sun comes up. A veces tomo un poco de desahogarme. Te lo confieso antes de que sea muy tarde. Desde que te perdí y nunca entendí por qué. Als al de keren dan mijn dromen over jou uit zouden komen, was je elke dag en nacht bij mij. Ik wil niet denken. Jongens, het is gewoon al zomer. Maar ik weet het is Een heerlijk muziekje erbij. Zonnekradondigheid. Barbecue daar, volle van brooien is. Wij willen nu nog werken met zo'n dag. Ik kom jou te vergeten. Ik heb al dagen niet geslapen of vergeten. Ik ben al lang onder de eens aan mij bezweken. Dit maakt om niet op als jij er niet meer bent. Vamos tomando contra chopa de tequila, pa' que se dilate la pupila. Yo quiero verte bien todito el cuerpo, que esta noche cae enterar un muerto. Ik weet dat ik er niet altijd voor je kon zijn, maar schatje, zonder jou ga ik dood van de pijn. Want toen ik je zag op die eerste dag, was ik zo van slag. Oh, ik wil je in mijn armen, maar ik weet niet wat ik wacht van jou. Porque sinceramente duele recordarte. Si tú no estás, la soledad gana el combate. La luna no sale si no te vuelva a Daarom ver. denk ik om jou te vergeten. Ik heb al dagen niet geslapen of vergeten. Ik ben al lang onder de eens aan mij bezweken. Dit maakt om niet op als jij er niet meer bent. Baby, yo no tengo apuro. Vamos a hacerlo de a poquito. Pégate con disimulo, que si al miedo te lo quito. Ik geef doordat ik het voor ons heb verkloot. Ik zocht te veel naar aandacht en ik was zo idioot dat het leek alsof ik jou niet meer zag staan. En nu ben je onbereikbaar en is alles misgegaan. Sinceridad, tú te fuiste sin necesidad. Tú volviste sin necesidad. Pero tú te fuiste con tu ausencia y Ik tu weet dat ik er niet soledad. altijd voor je kon zijn, maar schatje, zonder jou ga ik dood van de pijn. Want toen ik je zag op die eerste dag, was ik zo van slag. Ik wil je in mijn armen, maar ik weet niet of ik Voy a wacht van jou. ver y sé que voy a enloquecer. Het liefste bel ik jou om te zeggen dat ik het allermeest van je hou. Por eso como pa' olvidarte, porque sinceramente duele recordarte. Si tú no estás, la soledad gana el combate. La luna no sale si no te vuelva a Daarom denk ver. ik om jou te vergeten. Ik heb al dagen niet geslapen of vergeten. Ik ben al lang onder de eens aan mij bezweken. De maan komt niet op als jij er niet meer bent. Living life all wrong, 'cause I thought I knew what love was, but my heart, it was made of stone. I was out there seeking after hours for money, looks and Natuurlijk ook de hartelijke groeten aan de familie Hazelhof. Die zijn ook in de tussentijd met een kiekje. Toon bedankt. Het heeft heerlijke smaak.
het is inderdaad minstens zo lekker als wie sticht de grill aanmaakt. Misschien is dat nog eens een keer gaat. Tot Tonus nog eens getunte kan tappen in een volgende editie. Om er eens even een ziefstraat te nemen. Ik denk wel dat ze dan helemaal veel aan grillen toe kunt. Doe het, dat gaat horen. Dat krijgen we wel een bandje. Dus Toon, kunt kans goed. De geest van het heuren. Ik kan in de tussentijd even snel naar Bas schakelen. Inmiddels heb ik de kip uit de keuling gehaald. Dus als je zoiets zit, dan je ziet het vuur is langzaam weer aan toe om er gaat vlees op te gooien. Ik ga er even een beetje in dabben dat het ook een beetje goed uitziet. Ik denk niet van met die tang heb je net ook die belkenstroet gepakt of draait er daar het vlees om. Ik heb 2 tangen, eindig vroeg ik voor de kolen. Heb je 2 tangen? 2 tangen, ja. Oké. Oude of jongen? Toen hebben we gewoon nog 1 af en toe zitten. Zo, Carmen, in feite dat ze kijkt. Natuurlijk, hè, Carmen. Het zijn geen tangen. Hij is blij als er dadelijk weer toe is. Ja, dat sowieso. We brengen hem wel netjes toe. Ze worsten zelf met een auto. Dat sowieso, ja. Oh, ik kom altijd toe. Dus, ja. Hebben ze de auto die automatisch rijdt? beginnen, Bas. automaat, hè. Dus het zit niet zakelijk. Nee, verleggen even de grill weer erop, hè. Dat we nu direct gaan grillen. We doen nog even de deksel erop, hè. Dat we niet het vuur een beetje kunnen doven, hè. De temperatuur dat komt al, maar we moeten niet natuurlijk geen vlammen hebben. En dan gaan we dadelijk over de kip erop leggen. We draaien nog een pleitje en dan gaan we zo meteen de kip erop leggen. En dan zie je ook wat de bedoeling is van de baksteen wat je allemaal gemaakt hebt. 'Cause I'm running out of that feeling. Doctor, prescribe me that drug. 'Cause I need some more of your healing. Baby, turn me on, turn me on. Baby, turn me on, turn me on. Baby, turn me on, turn me on. You know just what I'm needing. Doctor Love. I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast on one side. You can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, walking cane here at my side. Take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. If manners make of manners, someone say he's our hero of the day.
and what's right. Keep moving down past the only one. Candles so bright, there in this society, the night candles brighter than the sun. Je kunt op houseparty, je kunt in de tussentijd een vragen binnen wie het met de temperatuur van de barbecue is. Ik ben even kijken waar de microfoon is voor onze Bas. Gaan we even kijken wie Bas wie met de temperatuur, jong. Zal ik er maar even in naar de barbecue, dan zien ze dat er nu precies op 200 graden staat. Ik weet niet of ze gaat, ja dat is ze niet goed, maar hier is 200 graden, dus dat is perfect ervoor. Ze kunnen nu langzaam voor de kippetjes op het vuur gaan liggen. Ze moeten ongeveer 4 tot 6 minuten per kant. Dus kijk even, ja, houd het wel in de gaten. De deksel hoeft natuurlijk niet meer erop dadelijk. Zoals je ziet, Remco is even in de spagaat. Hij is gewoon is echt een multitasker. Heerlijk gemarineerd, hè. We kunnen nu op de barbecue. Dan zou ze ook nog een... Hoor eens wie dat is. Hoor dat, wacht even. En als we erop geven. Oh, dat is lekker. Plopkap weg. Ja. Je kent ze ook nog een paar minuten. Zou ze dadelijk ook kunnen draaien. Moest ze zelf weten. Dan kent ze ook een zwaar rasseltje erop maken. Chic voor de foto natuurlijk. Maar ja, voor liggen nu ook de baksteen erop. Plus wat zussen. Andere baksteen. En de tip, als ze dadelijk gaat draaien natuurlijk met het vlees. Denk niet van, oh ik pak die steen even met de hang. Doe ik wel dan even de ovenwanten aan. Want ja, deze ding is maar één keer. Dan die worden redelijk warm. Is het genezen dan? Dan best wel genezen. Straks uw ervaring. Ik heb dat vorige week heb ik die pulled pork erin getrokken. En als dat 16 en 17 uur op de barbecue gelegen heeft, denk ze van ik trek dat wel uiteen. Maar ik heb er nog een brandbloor van. Dus dat, ja, dat bedenkt ze nog wel eens. Buff verslikt zich gedoe op dit moment in het water. Dus ja, dan kan er wel meteen die blousie van maken. Dat chillt ook weer. Maar laat het even liggen. Draai dadelijk, pak die steen eraf met het hijsje. En dan draait ze de kip even om. Wat ik zeg, ongeveer 4 à 6 minuten per kant. De kent ze dan op het dikste gedeelte van de kip. Kent ze even met een vinger opduwen. Als ze een beetje hel vult, dan is de kip gaar en dan kent ze dat uit. Heb zo nog dadelijk een beetje van die barbecue saus nog over. Doe dat ook een beetje neven de kip. En dan kent ze dat heerlijk opeten. Dus het beeld zal aan blijven staan. Dadelijk draai je hem even om. Ja, zelf kent je dat natuurlijk ook wel. Dat komt goed. Tot zo. En we laten nog even het feestjes van de Instagram zijn. Daar komt van alles binnen nog. Van wie er bij u toch allemaal aan toegeeft. Dus, persoonlijke appjes van nu. Te snel gaat of dat het te langzaam gaat. Dan krijg je appjes van dingen die er gezag waren, onder andere. Ja, de mama van Bas, sorry voor lachen, die beurt natuurlijk in de mond. Het wordt natuurlijk ook niet... Bas meent er niks van. Nee, daar meent er natuurlijk niks van, want ja, goed. Maar goed, er wordt een inkopper, dat moest natuurlijk even afgemaakt worden. Dat hij ook gewoon een ganz andere naam ingevuld kunnen worden. Dat ging het natuurlijk dus om. Maar Remco, heb je nog een muziekje even te vragen nog een beetje aan de dansjes kennen genomen? Jazeker, jazeker. Dat is een heerlijk muziekje. Ik weet dat als ik dit beeld ga aanzetten tot het een beetje gaat stokken.
barbecue everybody. Ja, dat is er onze knaller. Met die zomer in zijn bol. Barbecue. Barbecue me. Barbecue everybody. Laat je lekker gaan, hoera, de barbecue staat aan. Lekker vuurtje stoken en wat vleesjes op de grill. Eén momentje wachten en dan hoor ik wat je wil. Maar eerst een lekker biertje of een glaasje rode wijn. Dat zijn van die momenten, wat is het leven fijn. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Iedereen heeft lol met die zomer in zijn bol. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Laat je lekker gaan. Wat is de functie van de baksteen eigenlijk? Nou, dat is om uit de wind te houden, Scott. Ja. Het vlees niet in de wind. Nee, die tijd is echt voorbij. Quinoa en salades, mensen laten lekker staan. Iedereen zal het weten, de barbecue staat aan. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Iedereen heeft lol met die zomer in zijn bol. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Laat je lekker gaan, hoera, de barbecue staat aan. Loop ik langs de slager, slaat mijn hartje weer op hol. Kan ik het niet laten, kom weer thuis met Jongen, kom weer vorige binnen. De vraag is of de steen met zilverfolie in de barbecue sausvervoer in moet smeren. Ja, natuurlijk wordt dat. Anders dan smaakt de steen toch niet. Lekker vuurtje stoken en wat vleesjes op de grill. Eén momentje wachten en dan hoor ik wat je wil. Maar eerst een lekker biertje of een glaasje rode wijn. Dat zijn van die momenten, wat is het leven fijn. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Barbecue, barbecue me, barbecue everybody. Barbecue, barbecue me, barbecue Everybody. Even een beetje chef Diedra. Een beetje omdat we toch bij die kerk zitten. Chef de Mons, ik weet niet of het goed kwam. Zo was het niet. Misschien had hij wel in de dierentuin gezeten. Dat ik wel in de chef van ons gezeten. Want het schoonoud zittert, Wat jij ervoor de zit. wal en de wier. Is hem zie leven, is hem zie vertier. Het oud sefke mols, oud gries en versleten. Een van o stadsprofeten, met zijn medailles op de boek, grieze waterpiepken in de mond. Lep hij de ganse dag in zittert ooit. Wauwelend in zijn eigen zit er op die brug. Niet kletsen en niet legen, een met het waar geluk. Want in al die herrie in de wereld weet hij niks af. Daarom is hij leven zo schoon en gaaf. Oud sefke mols, oud gries en versleten. Een van o stadsprofeten, met zijn medailles op de boek, grieze waterpiepken in de mond. Lep hij de ganse dag in zittert ooit. En wie is op vandaag dan ons leven verlegen aan pijn, verwerken en verstrijven, verbieten op de teng. Men zo te veel net wie hem daar op die brug. Ja, dan houden we dat waar geluk. Het oud sefke mols, oud gries en versleten. Een van o stadsprofeten, met zijn medailles op de boek, grieze waterpiepken in de mond. Zo lep hij de ganse dag in zittert ooit.
We have waited far too long. It's time to let it out. You know what it's about. I've waited all to feel the sun. The harder it gets, the faster we seem to fall in love. The deeper we fall, the more we lose control. Set your mind free, it's the year of summer. Keep your heart strong, 'cause the summer's Het is de Hero Summer en je wil gewoon daadwerkelijk gewoon baksteen ingesmeerd met saus. Ja, het is niet normaal. Niet normaal. We kregen steeds meer filmpjes binnen. En er werden gewoon letterlijk en figuurlijk de baksteen werden ingesmeerd met de barbecue saus. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Dan wil ik ook in erin zijn bieten dadelijk natuurlijk. the faster we seem to fall in love. The deeper we fall, the more we lose control. Clouds have gone away. The start of a brighter day. We have waited far too long. Nou, we hebben inderdaad hier weer een fijn appje binnengekregen dat de kip bij jullie klaar was. Maar de vraag was hoe lang de baksteen nu nog moest. Daar heb ik geen pasklaar antwoord op. Ik ga gewoon even met de façade bellen. Ik ben zo bij druk, dan gaan we er vast en zeker een goed antwoord op krijgen. Ik zie tot Remco in de tasje die het gaat naar binnen is een tjuve. Gaat ze nu alleen zeggen op de televisie? Het is zo lekker. Oh, la de radio. Sappig kipje, Dat is hè? Ja. een sappig kipje. Ja, ze maken heerlijk. Dus jullie die het toch niet eraf hebben gehaald, die niet echt voortdurend zijn aan het kijken. Ja. Pak de kip ervan af en begin lekker, zou ik zeggen, aan de kip, want het is echt verrukkelijk. Verrukkelijk. En we komen zo bij je terug. Het antwoord alblieft nog even verschuldigd. Wie lang de baksteen nu nog op de barbecue moet. We zijn zo terug. Last night I had the strangest dream. I sailed away to China in a little rowboat to find you, and you said you had to get your laundry
another girl like you. Have to say, oh, ain't nothing gonna break my stride. Nobody gonna slow me down. Oh no, no, I got to keep on moving. Ain't nothing gonna break my stride. I'm running and I won't touch ground. Oh no, I've got to keep on moving. Ain't nothing gonna break my stride. Nobody gonna slow me down. Oh no, no, I got to keep on moving. Ain't nothing gonna break my stride. I'm running and I won't touch ground. Oh no, I got to keep on moving. Ain't nothing gonna break my stride. Nobody gonna slow me down. Oh no, I got to keep on moving. Ain't nothing gonna break my stride. I'm running and I won't touch ground. Heerlijk kipje. Als je de instructies van Bas goed gevolgd hebt, dan heb je een heerlijk sappig mals kip kunnen wachten te kiezen. Met natuurlijk heerlijke barbecue saus. Er gebeuren spannende dingen op de barbecue, zoals je al ziet. Wordt de kip nog even weer geplat. Dus om op de vraag terug te komen, wie lang moet de steen nog totdat de kip verdig is? Wie de façade heeft nog niet eens opgepakt. Ik ga nog een rondje bellen even met ze. 3 nights at the motel under street lights in the city of palms. Call me what you want when you want if you want. And you can call me names if you call me up. 3 nights at the motel under street lights in the city of palms. Call me what you want when you want if you want. And you can call me names if you call me up. Feel like the least of all your problems. You can't reach me if you wanna stay up tonight. Stay up at night. Like green lights in your body language. Seems like you could use a little company from me. But if you got everything and figured out like you say, don't waste a minute, don't wait a minute. It's only a matter of time for you to tell me now. 'Cause I've been up for 3 nights at the motel under street lights in the city of palms. Call me what you want when you want if you want. And you can call me names if you call me up. 3 nights at the motel under street lights in the city of palms. Call me what